Goedemorgen iedereen en welkom op onze tweede versie van de Boel & Bijr-dag. De Boel & Bijr-dag wordt uiteraard georganiseerd door de online broker WH Selfinvest en mijn naam is Evelien Lauwers. Vandaag gaan we ons focussen op twee instrumenten die zeer veel veranderd worden, namelijk de aandelen en de opties. Dus alle sprekers die vandaag aan beurt gaan komen, zullen iets over deze instrumenten vertellen en treden daar ook live mee. Toch nog eventjes uitleggen WH Selfinvest. Met ons kan u uiteraard ook deze twee soorten instrumenten verhandelen. En dit kan u door het product Free Stocks of het product van de multimarktrekening. Met Free Stocks kan u Amerikaanse aandelen en opties verhandelen. En dit kan u commissievrij doen. De uitvoerende broker van dit instrument is uiteraard WH Selfinvest. En een groot voordeel van dit product is dat u de volledige ondersteuning in het Nederlands heeft. Een tweede product waar u deelgroep waar u die instrumenten mee kan verhandelen, is via onze multimarktrekening. Dat is echt een zeer grote rekening waarmee u verschillende instrumenten, verschillende landen met één rekening kan verhandelen. U ziet het hier, wij hebben 156 markten in 36 landen ter beschikking. Dus u kan een volledige portefeuille actief beheren. De uitvoerende broker hierachter is Interactive Brokers en ook hier heeft u de volledige service in het Nederlands. Dan tot het doel van vandaag. Wat staat er op het programma? Hier ziet u wat u in de voormiddag kan verwachten. Onze eerste spreker staat al klaar. Dat is Tom Lassing en hij zal zijn gediversifieerde portefeuille bespreken en hoe u die goed beheert. De tweede spreker van vandaag is Henk Lambo. Hij gaat bespreken van de psychologie achter het traden. Traden is simpel, maar ook moeilijk. De derde spreker is een Engelstalige spreker, namelijk Marcus Herfert. Hij gaat het hebben over de opties. En ook de laatste spreker van deze voormiddag gaat het hebben over opties. 5 redenen waarom opties onmiskenbaar zijn in elke portefeuille. En die spreker is Bram Voermans. Hier ziet u al het programma voor deze namiddag. Dat zullen we straks na de laatste spreker bespreken. Maar dus ook, sorry wat ik nog vergeten ben, elke presentatie is opgenomen en zal ook op ons YouTube-kanaal worden gezet. Dus na deze Boel & Bijr-dag, of als u een presentatie niet kan bijwonen, dan wordt die op het einde van deze week beschikbaar gezet op ons YouTube-kanaal. De eerste spreker, zoals jullie zien, zit al klaar. Dat is Tom Lassing uiteraard. Ik denk, als ik hier ga kijken, de meesten onder jullie kennen hem wel. Dat is uiteraard een aandelen- en optie-expert. Hij is ook oprichter van de Beursbox. En wekelijks doen wij ook samen een webinar waar wij actuele aandelen bespreken. In deze presentatie zal hij zijn beleggersportefeuille bespreken en hoe u die goed beheert. Als laatste wil ik nog te zeggen dat er een mogelijkheid is van vragen te stellen. Dus aarzel zeker niet. Die zullen op het einde van de presentatie besproken worden met Tom, zodat we er een mooie interactieve presentatie van kunnen maken. Tom, ik ga het beeld aan u geven. Goedemorgen, Tom. Mooi. Eens even kijken. Normaal gezien. Daar komt hij aan. Perfect. Dan mag jij zeggen. Ja, kan je hem zien? Ja. Oké, ik laat hem even zo staan, dan weet ik zeker dat hij werkt. Beleggen in een zeer onzekere markt. En dan wil ik ook laten zien hoe ik dat ook daadwerkelijk doe. En dat is onder andere natuurlijk aandelen en opties, maar dat is meer. De doelgroep, daar wil ik mee beginnen. Dat zijn de particuliere beleggers die degelijk beleggen hoog hebben staan. Dus ik wil het hebben over degelijk beleggen. En
Ik wil ook toch wel dat je open staat voor meerdere soorten beleggingen, want ik denk dat dat op dit moment gewoon heel erg belangrijk is. En niet alleen nu. Het doel van de presentatie wil ik ook nog eventjes toch wel zeggen, bewust maken van de risico's. Er is meer dan alleen aandelen, onder andere opties, maar we hebben nog veel meer dan dat. Ik wil die bewezen strategie wil ik je tonen. Als belegger is het belangrijk dat je toch leert wat ook echt daadwerkelijk werkt. En het laatste en belangrijkste, denk ik misschien toch wel, een beurscrash is een kans, geen ramp. En voor de meeste beleggers is een beurscrash een ramp. En dan doe je het verkeerd. Dus ja, dat is een snelle conclusie die ik dan maar eventjes trek, maar wel belangrijk waarschijnlijk. Wie ben ik dan? Nou, mijn naam is Tom Massing, mijn beursbox.nl website hoop ik dat je die al kent. Ik schrijf dagelijks een nieuwsbrief. Net vroeg opgestaan om hem op tijd toch uit te hebben. Hier zitten normaal werk ik tot ongeveer 9 uur aan die nieuwsbrief. Sinds 1987 ben ik belegger. Ik ben dus al iets ouder dan 35. Ik ben publicist sinds 1993. Toen deed ik een maandelijkse nieuwsbrief. Dat kostte ontzettend veel moeite om maandelijks een nieuwsbrief uit te brengen. Nu doe ik dat dagelijks en soms zelfs 2 per dag. En ik ben vader van 3 kinderen. 95 is de eerste geboren, die is net 30 geworden. En ik ben sinds november ook nog eens een keer opa geworden van de eerste. Beursbox heb ik opgericht in april 2001. Dat was toen ik opnieuw moest beginnen. Mijn eerdere initiatief was eigenlijk voor mij mislukt. Ik ben daar vertrokken, was mijn geld kwijt en moest helemaal opnieuw beginnen in 2001. Toen ben ik in 2002 een van de oprichters geweest van Optiespecialist. Dat werd toen heel snel de grootste optieservice van Nederland. Ben ik in 2005 weer uitgestapt. En ik ben vastgoed investeerder sinds 2013. Natuurlijk, ik heb al eerder een huis gehad, maar echt vastgoedinvesteringen doe ik sinds 2013. En dat is ook belangrijk om dat te weten. Dit is mijn huis, was gisteren nog op televisie, Nederland 3. Dit beeld werd toen even getoond, ietsje verderaf, maar dit was even in beeld. En mijn kantoor is het gebouw links, daar zit ik nu boven in de studio. En het huis dit is een oude langgevelboerderij. En als ik naar buiten kijk, dan zie ik dit ongeveer. En ja, dat is dan eigenlijk de handenbinder en permanente vakantie. Een enorme tuin die we zelf bijhouden en een enorm bron van plezier. Hierachter ook een zwemvijver. En hier links is er nog een kikkerpoel. En de moestuin is hierachter. Dus het is allemaal prachtig, de kippen hiervoor. En dan het belangrijkste plaatje. Dit plaatje, ik ga daar waarschijnlijk een schilderij van laten maken. Althans een groot paneel. Om hem ook hier op te gaan hangen. Want dit is waar het om gaat. 4 pijlers waarop je beleggingen zouden moeten staan. De eerste pijler, aandelenopties en crypto. Ik zie crypto dus als een speculatie. Mogelijkheid, zoals dat met aandelen en opties ook kan. Maar je kan ook mee beleggen. Maar dat zit dus wel in die pijler. Het is wel van belang dat ik dat daar zie. Ik zie dus crypto niet in cash en edelmetalen. En dat zien anderen anders. En die houden bitcoin aan alsof het goud is. Prima, ik niet. Dus dat is eventjes om dat even te weten. En dat is helemaal niet erg. We zijn als beleggers zijn we het altijd oneens met elkaar. Anders zou de hele beleggingswereld niet werken. Want de een moet kopen en de ander moet verkopen. Maar weet in ieder geval dat ik crypto dus zie in de pijler aandelen en opties. Dus met een risico en niet in cash. En cash is voor mij edelmetalen. Ik heb geen spaarrekening. Dat is echt heel erg van belang. Ik heb goud en zilver als spaargeld. En als ik dus geld nodig heb uit de spaarrekening, uit het goud en zilver, dan moet ik dus goud of zilver verkopen en dan heb ik weer cash. Dus zo doe ik dat. Ik vind dat heel erg van belang. Wij hebben in Nederland, maar in heel de wereld, hebben wij een fiat geldsysteem. Dat betekent dat de banken dat hebben uitgebracht. Daar moeten we rente over betalen en er is dus inflatie op. En dat hebben we niet met edelmetalen. Nou, edelmetalen heeft wel een koers, een wisselkoers. Ja, dat is dan het risico. Maar er is niet een standaard inflatie op, zoals bij fiat geld. Dus vandaar dat ik spaargeld, wat je langere tijd wegzet, nooit op een spaarrekening zet. Want dan raak je gewoon koopkracht kwijt. Dat is ook al een heel belangrijke les. Dan de derde pijler.
En dat is wel een belangrijke, want die wordt door heel veel mensen gewoon genegeerd. Dat is obligaties en leningen. En of nou obligatie of lening is, boeit niet. Je verstrekt of je koopt, je verstrekt leningen of je koopt obligaties. En dan krijg je daar een rente op. Dat is een heel belangrijk verhaal, want door de rente die je krijgt, heb je een stukje cashflow. En dat is een hele zekere cashflow. Daar kan je op bouwen als het goed is, als jij de veilige spullen hebt gekocht. Nou vind ik, je hebt obligaties, staatsobligaties, je hebt bedrijfsobligaties. Nou, staatsobligaties ben ik nu geen voorstander van, omdat overheden enorme tekorten hebben. En als we kijken naar de belangrijkste staatsobligatie in de wereld, dat is de Amerikaanse staatsobligatie. Ja, een Trump die is op dit moment zodanig bezig, die heeft geen idee wat hij aan het doen is in de economie. En het zou kunnen zijn dat hij gewoon de Amerikaanse economie over de klif heen laat storten. En dan heb je kans dat er een default komt op Amerikaanse staatsobligaties. Ik zeg niet dat het zo is, maar als jij een aap aan de knoppen laat zitten, dan weet je niet wat er gaat gebeuren. En een Trump, die weet net zoveel van economie als de eerste aap die je tegenkomt. Dus in die zin is het wel gevaarlijk dat hij eraan zit. Nou heeft hij bij zich wel wat mensen die iets meer verstand van zaken hebben, maar dat zijn allemaal mensen die ja knikken naar hem. Die zullen nooit zeggen, dat is fout, dat moet je niet doen. Dus het zijn allemaal ja-knikkers om hem heen. Dus vandaar dat ik geen staatsobligaties heb. Wat heb ik dan wel? Ik heb leningen. En ik geef leningen uit. Ik verstrek leningen aan consumenten in Litouwen. En als je daar meer over wil weten, dan zou je moeten gaan naar de website www.p2pfinance.nl. En P is een P'tje, dan een tweetje, het cijfer en weer een P. Dus p2pfinance.nl. Dan zie je wat voor leningen. Ik heb er 13,86% rendement over de laatste 12 maanden. Dus dat is dan heel degelijk. Dat is wel van belang. De vierde pijler, en ook dat is voor veel beleggers een lastige pijler, want daar heb je veel geld voor nodig, is vastgoed. Ik heb zelf een flinke vastgoedportefeuille in de Verenigde Staten. Ik heb daar op dit moment nog 28 woningen en 7 appartementen. In Nederland heb ik 1 huurhuis naast het huis wat ik dus zelf bewoon. En ja, vastgoed, ook dat is dus cashflow. Als het misgaat, als er een crisis is, dan heb ik in ieder geval een cashflow. En dan kan je, als het goed is, de huur ook aanpassen aan de nieuwe situatie. Nou, dat is met leningen die we net in de derde pijler hebben gehad ook. Want ik verstrek leningen, maar ik verstrek, zodra ik rente en aflossing krijg, weer nieuwe leningen. Dus die nieuwe leningen zouden dan weer, als er de rente omhoog gaat, een hogere rente krijgen. Dit plaatje is eigenlijk heel belangrijk. En je zou, iedere belegger zou moeten zeggen, ja, dit heb ik in mijn portefeuille. Het is niet zo dat het 25% ieder moet zijn. Als ik naar mezelf kijk, vastgoed is ver meer dan de helft bij mij. Dus en leningen is ongeveer de helft van wat ik in aandelen en opties heb zitten. Grofweg. En cash is weer de helft wat ik in aandelen en opties heb zitten. Dus het is niet helemaal verdeeld van de 25%, pertinent niet. Maar ik probeer wel een verdeling te houden. En dan wat is nou belangrijk? Stel je nou voor, ik ben nu, op dit moment ben ik niet zo enthousiast over de aandelenmarkt. Ik denk dat we in geleende tijd leven voor wat betreft de aandelenmarkt. Dan neem ik eventueel winst in aandelen. En dat geld van de winst, maar ook een deel van wat ik er cash uithaal, wat de niet winst was, dat gaat dan in de andere pijlers. Want die blijven nu wat achter, omdat de aandelenpijler heel erg hard gaat. Bij mij althans, want afgelopen vrijdag ging de uranium gemiddeld 12% omhoog, de aandelen. En de kat 3 die gingen meer dan 20% omhoog. Heb ik nog geen winst opgenomen, maar stel je voor dat ik daar winst op zou nemen, dan gaat minstens de winst, maar mogelijk zelfs al meer dan dat, gaat naar waarschijnlijk cash of naar vastgoed en leningen. Nou, waarom? Ik wil dat die pijlers niet te veel uit elkaar gaan lopen. Dus de winst van de een gaat naar de ander. Want het blijft geen feest. Nou, op die manier kan je dat een beetje proberen te middelen, zodat je geld een beetje verspreid blijft. Dat betekent wel iets. Dat betekent namelijk dat ik de hype in bijvoorbeeld een aandelenmarkt deels mis, omdat ik er iedere keer geld van afroom. Dus ik ga in een enorme stijgende markt, pak ik mijn winsten en die breng ik dan in de andere pijlers, waar het dan op dat moment
vaak helemaal niet zo goed gaat. Dat betekent dus dat ik in een stijging achterblijf ten opzichte van andere beleggers. Die roepen, ik ben het mannetje, want ik ben zo goed. Dan komt er een crash. En in die crash, die komt nooit in één keer, dat is hem. Nee, een crash komt, er is een correctie en we komen weer omhoog. Dan is, gaan we weer mooi, iedereen er weer in, komt weer een correctie en dan gaan we weer omhoog. Dus iedere keer na de correctie gaan we weer omhoog. Dat doen we een aantal keren. En dan op een gegeven moment doen we dat niet. En dan is die crash. Maar iedereen weet, ja, maar we gaan toch weer omhoog. Dus we gaan weer kopen. Dus in een crash, in een aandelencrash, gaat iedereen die vol in aandelen zit, helemaal de bietenbrug op. Behalve iemand zoals ik, die iedere keer die winst ergens anders in heeft gebracht. Dus mijn cashpositie, mijn leningenpositie en mijn vastgoedpositie is overvol geworden, omdat ik iedere keer afgerond heb van die aandelen. Dan komt die crash en dan kan ik vanuit mijn leningenrente en vastgoedhuur, kan ik dus heel goedkoop die aandelen kopen die gewoon voor ramskoersen te krijgen zijn. En dan maak je de klapper. Dus in een crash maak ik mijn klappers. De vorige crash die we hebben gezien, de vastgoed- en bankencrisis 2008, vastgoed was in 2011 op zijn dieptepunt in Nederland. Ja, toen heb ik deze boerderij gekocht. Dat was mooi, maar ik had zo'n mooie deal dat ik mijn andere huis kon houden. Dat is nu een huurhuis. Dus in die zin moet je daar dan op gaan letten. Nou, dan gaan we nu naar het volgende plaatje. Hier heb ik dus eigenlijk net al verteld waarom die 4 pijlen. Want ik wil die balans houden. En dat is echt van belang. En daar zit hem die winst in. Dus ik weet dat als de aandelenkoersen omhoog gaan, dat anderen het beter doen dan dat ik het doe. Dat is prima, daar kan ik heel goed mee leven. Want ik weet dat die ander zeer waarschijnlijk de bietenrug op gaat als het op een gegeven moment wel echt over is. En hij dus toch, hij of zij, in die markt blijft. Want ja, het gaat toch steeds weer beter. En dat is dus uiteindelijk niet zo. Dan vastgoed. Nou, hoe kan je nu in vastgoed gaan beleggen? Want niet iedereen kan 28 huizen kopen. Als je nou minder dan 500.000 euro te beleggen hebt, ja, dan moet je geen huis kopen of iets om te verhuren of een garagebox of zo. Dat kan je allemaal wel gaan doen, maar ik zou dat niet doen met een relatief klein vermogen van onder de 500.000. Wat je dan het beste kan doen is beleggen in REITs, Real Estate Investment Trust, of in gewoon vastgoedbeleggingsfondsen. Nou, die REITs die zijn heel erg mooi, want vooral in de Verenigde Staten, dat zijn trusts, die hoeven geen belasting te betalen als hun inkomsten allemaal verstrekken aan de deelnemers in de vorm van dividend. Nou, dat is dus heel mooi. Verder is het zo dat die trusts hebben vaak een specialisatie. Er is bijvoorbeeld een trust die doet in ziekenhuisgebouwen. En een ander heeft supermarkten. En er is er ook eentje die doet in telefoonmasten. Nou, dat zijn allemaal dingen. Je kan daar kiezen en dan een bepaalde REIT kopen. Omdat je denkt, ja, die markt die is nu heel erg succesvol of gaat dat worden. Daar ga ik in beleggen. Heb je nou meer dan 500.000, maar minder dan 2 miljoen, dan zou je eventueel ook in private initiatieven samen met anderen mee kunnen doen. Dus samen koop je iets. Dat kan. Of, wat ik heb gedaan, ik heb mijn financiën die ik nodig had, ik heb geld geleend om in Detroit huizen te kunnen kopen. Maar daar heb ik dus eigenlijk van gezegd, van, wie wil daarin deelnemen, maar dan krijg je van mij een rente. Dus die hebben niet het risico, dat is hun geluk geweest, want corona kwam daarna, daar heb ik een hele slechte tijd in gehad. Maar ik heb keurig de 8% rente betaald. Nou, ook dat zie ik dan wel als een vastgoedbelegging, want het is wel echt met onderpand vastgoed. Heb je nou meer dan 2 miljoen beschikbaar, ja, dan denk ik dat je gewoon echt zelf vastgoed kan kopen. Maar je moet wel je markt zoeken. En 2 miljoen, het lijkt wel veel, maar je gaat niet alle je 2 miljoen in vastgoed stoppen. Dus ja, dat is beschikbaar vermogen waar ik het over heb. Dus dan heb je, bij wijze van spreken, 1 miljoen beschikbaar. Ja, in Nederland koop je daar maar gewoon een luxe huis voor. Ja, dan heb je maar 1 huis. Dat is heel gevaarlijk. Als ik dat 1 miljoen in de Verenigde Staten inzet, in bepaalde markten, waaronder Detroit, dan koop ik daar 10 huizen voor. Ja, dan heb ik al direct een aardige spreiding. En dus hou dat even goed in de gaten. Als je maar 1 huis hebt, de huurder vertrekt, heb je geen inkomsten meer.
Maar nadat die huur weg is, moet je een huis wel weer even opknappen en dergelijke. Dus je hebt dan wel kosten, geen inkomsten, met 1 huis. Ja, dat is gevaarlijk. Zou er wat gebeuren met 1 huis, dan zit je direct klem. Heb je een slechte huurder, gebeurt ook wel eens. En dus dat is dat ik dan zeg van probeer wel te spreiden. En ik heb vastgoed gekocht met vreemd vermogen, deels ook. Want ja, dan heb je tenminste rendement op je eigen vermogen. Dus dat zijn wel zaken om rekening mee te houden. En als je echt zelf vastgoed koopt, vergis je niet, het is een vak. En dat vak moet je wel leren als je dat wil doen. Heb je dan zoiets van, ja, maar dat wil ik eigenlijk niet. Dan geldt datzelfde wat ik zeg, 500.000 of minder dan 2 miljoen. Dan heb je die REITs, vastgoedbeleggingsfondsen of en een privaat initiatief deelnemen. Dus dat zijn je alternatieven ook. Die gaat even mis. Je moet even... Edelmetalen. Cash is king. Ja, dan merk je pas op het moment dat die correctie komt. En die correctie komt. Ik weet niet wanneer, maar die komt. En dan is degene die cash heeft, degene die de klapper kan maken. Warren Buffett is daar een meester in. Maar die gebruikt dit ook. Alleen Warren Buffett die zegt, ja, ik hou het gewoon in cash. En dan krijg ik wel een stukje rente voor. Nou, een van de redenen heb ik nog niet verteld waarom ik in staatsobligaties ook niet zit. Die leveren 4-5% op. Terwijl ik, en dat heb ik al wel gezegd bij Neo Finance, de p2pfinance.nl, via die website, 13,86% rente ontvang. Dat is wel een verschil. Nou, dus vandaar dat ik niet helemaal werk zoals Warren Buffett dat doet. Maar die heeft dan ook iets meer geld als ik heb en die moet ook dingen doen. Maar dit heb ik eigenlijk al aangegeven. Fiatmunten verliezen waarde door inflatie. Dus als je cash hebt en langer aanhoudt, zeg ik, kies dan voor edelmetalen. Goud of zilver. Je kan ook naar platinum, maar dat vind ik dan weer wat meer speculatief. Maar goud is gewoon al duizenden jaren heel degelijk gebleken. Dus dat vind ik wel enorm van belang en overweeg dat. Crypto, ja. Ik heb het al even vermeld, maar dat... Is het een alternatief voor spaargeld? Ik zeg dus nog nee. Anderen zeggen al ja, prima. Bepaal dat helemaal zelf. Er is geen discussiepunt over nodig. Je bepaalt het gewoon lekker zelf. Als jij dat vindt, prima. En als we gaan kijken, is crypto een goede belegging geweest de afgelopen jaren? Dan is het ja. Zit ik in crypto? Ja. Maar alleen in mijn aandelenpijler. Dus ik heb het niet als spaargeld. Dat is mijn keuze. Doe daar wat je wil, maar zo zie ik het. Als we kijken naar de cryptomunten, wordt crypto de nieuwe munt? Nou, ik denk daar anders over. Ik denk dat crypto een heel leuk speculatief verhaal is om kapitaal naar die sector te krijgen. Maar uiteindelijk zal die sector een killer applicatie gaan zoeken en vinden die niets met die muntjes te maken heeft. Ik zeg niet dat er nooit een cryptomunt gaat komen die we gaan gebruiken, maar Bitcoin is een cryptomunt die we niet als munt gebruiken. Ja, dan hebben we dus geen cryptomunt als zodanig. Dan heb je gewoon een soort van digitaal goud. Ja, oké, dat werkt zolang het werkt. Alleen bij Bitcoin is het zo, en dat kan je ook wel zeggen van goud. Alleen bij goud heb ik al een 3000 jaar aan historie die ik kan voorleggen. Maar bij Bitcoin, die gaat omhoog omdat er mensen meer bitcoins zullen hebben. Er zijn niet meer bitcoins, ze willen ze hebben en dus gaat die omhoog. En als die vraag wegvalt, ja, dan is het verhaal voor bitcoin over. Want bitcoin is verder niks als die helemaal gecreëerd is. En dus dat is mijn visie erover. Gaan wij een muntje gebruiken als cryptomunt, dan zal dat zeer waarschijnlijk niet de bitcoin zijn, want die is daar gewoon niet geschikt voor. Er zijn andere munten veel geschikter voor. Dus dan zou een ander muntje dat gaan worden. Wat heb je dan nog een bitcoin? Dus dat is mijn punt even. Maar wat ik al zei, je hoeft het niet met me eens te zijn. Het is een prachtige speculatie, vandaar dat crypto in mijn aandelenpijler zit. Dus daar zijn we het dan wel over eens, als jij dol op crypto's bent. Leningen en obligaties, ja, dat is renteontvangst en behoud van kapitaal, dat is het belangrijkst. En er zijn verschillende mogelijkheden. En dan moet je zelf kijken wat je wil. Maar ik vind het wel belangrijk dat je ook in die pijler geld hebt zitten, vanwege die renteinkomsten die blijven komen. En even kijken naar mijn eigen kinderen, die hebben dat ook. En die gebruiken die rente nu om ervan op vakantie te gaan. Ja, dat is fantastisch, want dan kan je gewoon je inkomen gebruiken om andere dingen mee te doen. Om eventueel ook weer beleggingen te doen.
terwijl je dan op dit moment van je rente op vakantie gaat, zou er een crisis komen, dan kan je die rente gebruiken om spullen te kopen. Dus het is een extra inkomen wat je zelf genereert. Dan de aandelenpijlen, ja, daar gaan we het uiteindelijk over hebben. Dat is natuurlijk van belang. Waar ik voor ga, is een klassenportefeuille met aandelen die koerswinst en een beetje dividend. Ik ga niet voor hoog dividend aandelen. Hartstikke mooi als je dat doet, prima, maar ik ga dat niet doen. Ik ga voor een koerswinst en een laag dividend. Dat vind ik belangrijk. Nou, waarom? Ik wil op die aandelen opties schrijven voor extra inkomen en op tijd winst nemen. Dat laatste is ook belangrijk. Ga ik het zo ook nog even over hebben. Maar voordat we die aandelen kopen, even. Ik vind het wel belangrijk dat je weet, wat is je verwachting voor de economie? En voor mij is nu dat we zien in Trump dat hij met die economie aan het rommelen is, terwijl hij niet weet aan welke knoppen die zit te rommelen. Dus hij weet niet wat de gevolgen zijn van zijn acties. Ja, dat is dus doodeng. We hebben die importheffingen, dat is ook een van die dingen. Maar die importheffingen is hartstikke leuk voor hem, want dat vindt hij allemaal prachtig, want dan raakt iedereen in paniek. Maar betekent ook dat consumenten als jij en ik zeggen van nou weet je, die Amerikaanse producten, ik kies wel voor een Europese of een Chinese alternatief. Laat maar, ik hoef jullie spullen niet meer. Dat heb je omdat je met importtarieven iedereen boos maakt. We weten dus niet wat de gevolgen zijn. De Verenigde Staten ruziet met de westerse landen, dat zijn de bondgenoten. Maar er gaan nu echt ruzie. En je ziet bij Canada en de Verenigde Staten. Hij maakt meer kapot dan ons lief is. Maar de Verenigde Staten wil ook heel graag een deal, althans Trump, met Rusland doen. Ja, wat is dan de reden? Misschien dat hij hoopt dat die video uit Moskou, dat hij die dan krijgt, dat het dan over is. Misschien dat hij China wil losweken van Rusland, of andersom. We weten het niet, wat precies de bedoeling ermee is. Maar Rusland is het enige land dat 0% importheffing heeft. Want Trump is zo heel blij met Poetin blijkbaar. Dan geen hulp voor Oekraïne is belangrijk, want ja, ik denk dat het van belang is dat Oekraïne een zelfstandig land blijft en dat die Russen uiteindelijk weer vertrekken uit Oekraïne. Daar zullen we dus wat voor over moeten hebben en dat gaat ons welvaart kosten. Dan is er een AI-ontwikkeling die enorme impact heeft. Niet alleen op ons werk, mijn werk is er ook door veranderd en dat zal bij heel veel anderen ook zijn. Maar we gaan ook ongelooflijk veel meer energie verbruiken. Het kost bakken met elektriciteit. En daar zijn we niet klaar voor. Als iedereen AI echt gaat gebruiken, dan zal er nog heel veel elektriciteit extra bij moeten. Dat kan het netwerk in Nederland, maar ook in de Verenigde Staten, de rest van Europa, kan dat gewoon niet aan. Ja, en dan is er natuurlijk altijd nog de dreiging van het einde van het fiat geldsysteem. En we zien nu ook daar weer in de Verenigde Staten. We hebben de dollar als reservemunt voor de wereld. En Trump wil daar vanaf. Die zegt van ja, daar hebben we alleen maar last van. Want we hebben enorme schulden en dat moeten we niet, we moeten besparen. Vervolgens gaat hij 3 biljoen extra schulden creëren voor de Verenigde Staten. Hij weet niet waar hij mee bezig is, maar hij heeft ook echt geen idee voor wat voor gevolgen dit heeft. Dus het fiat geldsysteem einde zou er ook aan kunnen komen. We moeten er wel rekening mee houden dat kan. Betekent dus nogmaals dat je je spaargeld niet in euro's en dollars moet hebben. Want dan ben je daar immuun voor dat deel. Dus heb het in vastgoed, heb het in goud en zilver. Dat is dan jouw deel van wat je eruit haalt. Dus dat is ook wel van belang. Leningen zitten wel in het fiat geldsysteem. Maar goed, je hoeft niet helemaal. Aandelen zitten er ook buiten. Dus het is dan wel zo'n punt. Je gaat nooit volledig iets doen. Dan de aandelen. Welke koop je, hoe selecteer je? Ja, uiteraard, als je een optie wil schrijven op aandelen, zal je een aandeel moeten kiezen waarop ook opties op uitstaan. Nou kan je kiezen voor opties in Nederland. Dat is natuurlijk een enorm optieland. Je kan kiezen voor opties in de Verenigde Staten. Als je bij Free Stocks gaat beleggen, dan kan je gewoon opties op die aandelen in de Verenigde Staten ook gaan handelen. Dus je moet wel kiezen voor een aandeel waar ook opties op zijn. Dat is al 1. Maar ik vind ook dat het degelijk structureel winstgevende bedrijven moeten zijn. Geen brekenbenen. Ik zou dus niet
in, en dan weet ik wel, dat is nog geen brekenbeen, maar dat dreigt het wel te worden in Tesla erin zitten. Daar is te veel beweging in. Maar een koninklijke olie, dat zou weer wel kunnen. En Philips zou kunnen. Ook aandelen in de Verenigde Staten, helemaal niks mis mee. Ik ben wel wat huiverig voor bankaandelen om dat te doen. Want ja, dat is ook weer, als dat fiat systeem valt, dan vallen de banken ook. Dus dat vind ik ook zoiets, blijf daarvan af. Mede omdat die banken natuurlijk een heel gekke situatie hebben. Die creëren geld uit niets en mogen de rente voor vragen. Maar als het dan misgaat, dan gaat het ook enorm mis, want ze zitten niet cash. En ze hebben alles verstrekt in leningen aan anderen. En ja, dat geeft dan een enorm risico. Dat hebben we gezien in 2008. De koers, en ook dat is misschien wel verrassend, koers van de aandelen zie ik graag tussen de 20 en de 100 euro of dollar. Juist omdat je bij opties met honderdtallen werkt. Nou zijn er ook mini-opties, die werken met 10 aandelen, maar dat zijn al uitzonderingen. Het is makkelijker om gewoon te werken met aandelen die tussen de 20 en 100 dollar noteren. Daar werkt het snelst en dan kan je makkelijk 100 of een veelvoud van 100 aandelen kopen. Het liefst een laag dividend. De reden die ik daarvoor heb is heel simpel. Als de directie ieder jaar een dividend moet uitkeren, dan moeten ze rekening houden met de cashflow. Ze moeten genoeg geld hebben in kas om dividend te kunnen betalen. Hebben ze geen dividend, dan loopt die kassituatie gigantisch uit de hand. Dan weten ze van gekkigheid niet wat ze met het geld moeten doen. Hebben ze een hoog dividend, dan heb je kans dat er te veel aan dividend uit moet en dat ze het bedrijf gaan uithollen om maar genoeg de dividend te kunnen betalen. Dus vandaar dat ik zeg van nou, ik heb liever een laag dividend. Dat is dan net het salet zijn, maar er gaan geen gekke dingen ontstaan. En ik wil dus die aandelen hebben omdat ik ze aantrekkelijk vind. De bedrijven erachter vind ik dan aantrekkelijk. Maar ik wil dus ook de winst nemen als ze enorm gestegen zijn. Nou, dat komt dan heel goed uit. Want als een geschreven call optie op die aandelen uitgeoefend wordt, dan vind ik dat geen ramp. Want dan heb ik mijn winst genomen. Want dan is dat aandeel sneller gestegen als dat ik verwacht had. Hé, dat is mooi. Dan pak ik daar de winst op. En dus dat vind ik geen ramp. Dat is juist wel heel mooi. Nou, dan heb je dus opties. Wat wil ik? Ik hou het simpel in dit geval. Ik wil alleen maar kortlopende geschreven calls uitzetten. Wat is een geschreven call? Dat is een call die ik uitzet waarbij ik dus het recht om uit te oefenen aan een ander verstrek. Daar gaan we zo meteen dieper op in als ik de opties bespreek. Uitoefenprijs boven de huidige aandelenkoers. Maximaal 3 maanden looptijd. Daar kom ik zo ook nog op. Dat gaan we nog allemaal redden. Maar liefst korte. En dus ga ik nu over naar de opties. Nou, ik heb een website optiecursus.com. En dat is mijn site over opties, met een gratis optiecursus. Je kan die cursus ook in 1 keer krijgen, dan kost die 20 euro. En het belangrijke is, opties zijn gewoon een gereedschap. En begin zeker met hou het simpel en praktisch. Nou is het zo, en daar wil ik voor waarschuwen, opties lijken bedriegelijk simpel. De meeste beleggers gebruiken 1% van wat er mogelijk is met opties. En die 1% krijgen ze het voor elkaar om verlies op opties te leiden. Nou, ik vind dat heel knap, want dat lukt mij niet om verlies ermee te leiden. Dus, maar ik gebruik dan iets meer dan 1% van de opties. Ze lijken dus bedriegelijk simpel. Ik laat zo meteen voorbeelden zien waarom het vaak misgaat. Maar het is dus, die opties zijn het beste beursproduct ooit. Beter dan aandelen. Nou, dat is omdat je ook op de stoel van de professional kan zitten, doordat je kan schrijven. En we kennen het spreekwoord als het goed is, wie schrijft blijft. Nou, dat heeft te maken met opties. Als je opties schrijft, verstrek je een recht. Je hebt een beperkte winstkans, maar die winstkans is wel heel hoog. Nou, dat is dus heel mooi, daar ga ik dan voor. Je zit in feite aan de structureel winstgevende kant van opties. En ze geven je gewoon die opties, die geven je opties. Je kan long gaan, dus kopen. Je kan short gaan, dat is schrijven. Je kan gedekt bezig gaan, je kan ongedekt bezig gaan. Je kan een combinatie met opties onderling. Je kan een combinatie met aandelen maken. Dus opties kan je echt heel erg veel mee doen. En zijn ook echt een prachtig middel om degelijk te beleggen. Nou, dit is de hele optiedefinitie.
En hartstikke leuk, ga ik even niet op in, want dan duurt het allemaal te lang. Want dan heb ik geen tijd om alles te vertellen. Maar het gaat erom, het is recht. En je kan het recht kopen, dan heb je het recht. Je kan het verstrekken, dan verstrek je daadwerkelijk. En het is een bepaalde looptijd, daar komt het op neer. Maar wat is dan die optie? Nou, we hebben, en dat is voor heel veel mensen wel wat zichtbaarder, je hebt ook een optie op een koophuis die je kan hebben. Nou, wat heb je dan in feite? Dan vraag je aan de eigenaar van het huis, mag ik het recht hebben om de komende 2 weken als enige een bod uit te brengen? Nou, nu is het zo bij zo'n optie op een koophuis, die kan je niet kopen als zodanig, maar stel je voor dat je, dat is nou niet zo, maar dat je tegen diegene zegt, ik geef jou €500 als ik het absolute recht krijg om 2 weken lang als enige een bod te kunnen uitbrengen. Op het moment dat ik het uitbreng, dan krijg ik die €500 gewoon terug van jou. Dat kan bijvoorbeeld zo. Dat mag niet, maar dat zou de mogelijkheid. Dat zou die optie kunnen zijn. Nou, dan is de optie ook een derivaat. Een derivaat, als je de bankmedewerker vraagt, een derivaat, och, dat is zo gevaarlijk. Ja, dan zeg ik van ja, is een Porsche of een Volvo, is dat een gevaarlijke auto? Nou, dat is niet zo, dat zijn degelijke auto's, die zijn niet gevaarlijk. Maar ik kan je garanderen, als jij gas geeft met die Porsche midden in Amsterdam, en je gaat eens even kijken hoe hard die kan, dan is het een gevaarlijk gebeuren. Maar is dan die auto gevaarlijk of is die bestuurder gevaarlijk? Nou, ik denk dat de bestuurder is. Dat is met opties precies hetzelfde. Lucifers ook, die zijn niet gevaarlijk. Die zijn heel degelijk gemaakt. Maar als jij je neefje van 12 zegt, ga maar lekker met de lucifers op zolder spelen. Ik weet het niet. Ik denk dat het toch dan wel gevaarlijk wordt. Maar dat is het neefje van 12. Of jij, dat je hem dat laat doen. Dus dat is eventjes het punt. Dus banken geven aan, derivaten zijn gevaarlijk. Dat is terecht, want ze zien beleggers dingen doen, zoals dat neefje van 12. En dus alsjeblieft, voordat je met opties bezig gaat, doe een cursus, volg een cursus, voordat je de domme fouten maakt die worden gemaakt. En ja, voorkom dat je dat doet, maar dan zijn ze niet gevaarlijk. Dan is het juist veel degelijker. Dan ga je juist je risico uit je belegging halen. Er zijn er meerdere opties. Je hebt maandopties, dat is waar ik mee werk. Eigenlijk bijna exclusief. Ik doe de rest bijna niet. Maar die kunnen tot wel een 5 jaar lange looptijd hebben. Nou, dan heb je ook weekopties. Je ziet nu al waarschijnlijk de bui hangen wat de volgende is. Dat zijn dagopties, jawel. En je hebt ook uuropties, binaire opties, mini-opties. Ga ik het verder niet over hebben. Je hebt aandelen, opties, indices, opties, valuta, crypto, edelmetalen. Van alles en nog wat waar opties op bestaan. Maar ik wil het met name over opties op aandelen hebben. En als je een optie koopt, dan koop je dus het recht. Het recht om bijvoorbeeld 100 aandelen Philips te kopen. 1 call-optie Philips. Dat is dan het recht om te kopen, dat is een call. Of het recht om 100 aandelen Philips te verkopen, dat is een put. Dan koop je dus echt het recht om tegen een bepaalde prijs dat te kunnen doen. En dat is de uitoefenprijs. En dat heeft een tijdelijk verhaal, het heeft een looptijd. Het houdt dus op een gegeven moment op. Nou, dan ga ik het weer verkeerd doen. Ja, nee. De call-optie. Je koopt hem, daar betaal je dus een premie voor. Maar van wie koop je hem? Nou, je koopt hem van de schrijver. En dat is een andere belegger. Dat kan ik zijn. Of dat kan jij zijn. Dus dat is wel van belang. En dan heb ik die call, als ik die heb geschreven en jij hebt hem gekocht, dan heb jij het recht om die aandelen te mogen kopen tegen de uitoefenprijs. En ik moet dan als schrijver die leveren. Dus dat is dan, als ik gedekt heb geschreven, dan heb ik die aandelen, dan kan ik ze leveren. Heb ik ongedekt geschreven, ja, dan zal ik ze moeten kopen om ze jou te moeten leveren. Dus daar moet ik dan ook een margin voor hebben. Ik hoop dat dat zo snel eventjes begrepen wordt, want ik ga er wel snel doorheen, maar ik heb ook maar effectief 50 minuten. Dus ik moet er ook wel snel doorheen. Put-optie. Als je een put-optie koopt, koop je het recht om iets te mogen verkopen. En een ander zal dus moeten afnemen wat ik ga verkopen. Stel je voor, ik heb aandelen en ik heb de put gekocht om die aandelen af te dekken. Dan gebeurt er die beurscrash, alles is omlaag. Maar ik heb gezegd, ja, ik heb het recht om die aandelen te mogen verkopen tegen die hoge koers die 2 weken geleden er nog was. Dan moet die ander die aandelen van mij overnemen tegen die hoge koers. Er is mij ooit
overkomen met een bedrijf wat boortorens op zee had. Toen ging in de Golf van Mexico ging het mis. En ik wilde die aandelen wel hebben voor $70. Ze stonden 80. Dus ik had put-opties geschreven op 70. Ik denk van ja, daar heb ik in ieder geval de premie. Want je krijgt er een premie voor. En vervolgens ging die ramp, die vond plaats. En de aandelen gingen naar 40. Ja, toen moest ik er 70 voor betalen. Dat was jammer. Ja, dat kan dus gebeuren. Ik wilde die aandelen hebben. Ja, dan moet je op de blaren zitten. Ja, dan heb je zo'n zwarte zwaan event als zo'n ongeluk. Ja, dat kan je niet voorzien. Dus je moet dan wel het geld hebben om dat te kunnen doen. Dus het schrijven van put-opties heeft een bepaald risico in zich. Dan de opties schrijven. Ja, jij en ik kunnen dus opties schrijven. En dat is dus de schrijver, want je schrijft immers het recht. Net zoals die verkoper van het huis, die maakt even een papiertje op, bij wijze van spreken. Van, nou, jij hebt het recht hier om, en dan kan je dan ook bij de rechter, stel je voor dat ik me daar niet aan hou, kan je bij de rechter, heb je hier mijn handtekening, kan je hard maken dat je dat recht van mij had en dan ben ik aanklaagbaar. Nou, maar je hebt dan wel de plicht om te leveren als je schrijver bent. Dus dat is echt wel eventjes een ding om rekening mee te houden. Dan de begripsverwarring. Je hebt kopers, verkopers en schrijvers. Als ik een aandeel of een optie gekocht heb, kan ik hem ook verkopen. Prima. Maar als ik een optie schrijf, dan ga ik eigenlijk iets doen, iets verkopen wat ik niet heb. Nou, daar gaan we dan zo meteen eventjes naartoe. Belangrijk vond ik dat doe, afwikkeling van de transacties. De meeste opties worden niet uitgeoefend. Een optie, de beurs die zorgt ervoor dat er optieseries zijn. Dus dat er in het systeem gehandeld kan worden op serie. Er zijn dan nog geen opties. Iemand wil een optie kopen, dan moet er een ander zijn die wil hem schrijven. Dan ontstaan er opties. En het kan het best zijn dat de beurs hem geopend heeft, serie, dan is niks. Dan gaan er opties, dan zijn er 30.000 opties zijn er openstaand. En dan gaan we dicht naar de uitoefenmoment toe. En dan zie je dat die allemaal gesloten worden. En dan komt het uitoefenmoment en dan kan het zijn dat er niks meer open staat. Dat kan. Nou, dan wordt er dus niks uitgeoefend. Het kan ook zijn dat er heel veel open staan. Dat is de realiteit meestal. Er staan er nog heel veel open. En die verlopen waardeloos. Nou, oké, dat is ook dan zoiets. En dat is dan jammer voor degene die hem gekocht heeft. En het is fantastisch voor degene die hem geschreven heeft. Het is helemaal niet erg dat het uiteindelijk niet wordt uitgeoefend. Nou, dit even een overzicht is wel van belang. Als je een positie opent, dan koop je. Dat is een open koop. Wil je de positie die je gekocht hebt sluiten, dan verkoop je hem. Dat is een sluitingsverkoop. Dus het is 1, 2, dat is makkelijk. Maar je kan ook beginnen met schrijven. Ik schrijf een positie, een open verkoop. En dan, als ik hem wil sluiten, dan moet ik hem terugkopen. Een sluitingskoop. Nou, hoe ziet dat eruit als ik cijfertjes gebruik? En nou verlies ik de helft van het publiek. Ik koop een positie, ik koop. Dat is een plus 1. Nou, ik kan dat zien met een pen. Ik heb een plus 1. Nou verkoop ik hem. Dan gaat die pen weer weg. Geen pen. Ja. Nu ga ik hem schrijven. Ik heb een min 1. Kan ik helaas niet laten zien, want ik sta min 1. Ik heb min 1 pen. En dan ga ik hem terugkopen. En nu heb ik 0 pennen. Ja, ik heb er weer 0. Dus ja, dit is dat min 1. Dat is voor heel veel mensen even lastig. Maar als je schrijft, is het in feite een min 1 positie. En die kan je weer glad maken door hem terug te kopen. Nou, terugkopen wil je dan graag doen voor minder. Maar als hij niks meer waard is, dan ga ik hem niet meer terugkopen. Dan laat ik hem lekker lopen. En dan is hij ook 0 uiteindelijk na de uitoefenmoment. Dus als de looptijd verstreken is, dan is die uiteindelijk dan ook weer weg en 0. Nou, dan even naar de aandelen. 100 aandelen. Ik heb dit even verzonnen qua koersen, laat het duidelijk zijn. Ik koop 100 aandelen voor 20,85 per stuk, dan ben ik ruim 2000 euro kwijt. Als ik 1 Kool Philips Augustus op 23 uitoefenprijs koop, dan kost me dat even verzonnen 58 cent keer 100 is 58 euro. Dus ik kan het recht om Philips aandelen te kopen tot augustus voor een prijs van 23 euro per stuk, kan ik kopen voor slechts 58 euro. Die optie is dus hartstikke goedkoop. Dus wat is dan die optiepremie? Nou, die optiepremie is dan hier
in feite gewoon gebakken lucht. Want de koers is 20,85. Dus Philips zou moeten stijgen tot 23 voordat ik er wat aan heb. En ik heb dan hier 58 euro in plaats van 2085 euro. Dus dat kan dan interessant lijken om dat te doen. Ja, je doet mee met de koersstijging van Philips. Als jij heel positief bent over Philips, ja, dan zou je dat kunnen gaan doen. Dus dan is de vraag aan jou, is dat een no-brainer? Nou, die vraag die stel ik dan nu, maar ik hoef geen antwoord, maar je mag hem wel bedenken. Zou jij dit doen? Is dit interessant om slechts voor 58 euro mee te doen in een verwachte stijging van het aandeel Philips? En nogmaals, ik heb die cijfers even verzonnen. Hè? Scenario 1. Het aandeel Philips stijgt naar 23 euro. Dus die stijging die werd verwacht, die is er gekomen. Nou was het, als je de aandelen had, 2085, dus 2085, nu is 2300 uiteindelijk geworden, dat zie je. Dan heb je een winst van 215 euro in 3 maanden, is 10,3% met de aandelen. Maar de call-optie, wat deed die? Nou, ik hoop dat je het al weet. En als je het nog niet weet, dan komt hij nu hier. Die call-optie, die is nog steeds 0, want de uitoefenprijs was 23. En daar is Philips op gesloten, of op gekomen. Dus dan is die optie nog steeds 0 waard. Dus ja, dan is de call-optie is 0 waard. Betekent dus dat die gekocht call nooit in de money kwam. De schrijver heeft 58 euro. Stel je nou voor, Philips aandeel stijgt naar 23,58 euro per aandeel. Nou, dan heb je een koersstijging van de aandelen naar 2358, dus 13% winst. En die Philips optie, augustus 23 uitoefenprijs, die is ja, eigenlijk 0 geworden. Want ik heb 58 cent betaald. Dat is die 58 cent boven de 23. Ja, ik ga hem uitoefenen, maar uiteindelijk ben ik er dus niks beter van geworden. Maar het kan wel zijn dat deze optie, die gaat uitgeoefend worden. En ja, dan is de vraag van ja, vind ik dat als aandelen beleggen? Vind ik dat ooit? Nou, dan moet je je afvragen, vind ik dat interessant? Moet je afvragen, Philips in 3 maanden tijd, hoe vaak heb je die 14% zien stijgen? Nou, je kan je wel weten, dat kan je onderzoeken door gewoon de grafiek te bekijken en te zien hoe vaak is dat gebeurd de laatste 20 jaar. En hoeveel kans had je in feite met de gekochte call? Want hij moet niet 14,3% stijgen, hij moet meer dan 14,3% stijgen. En is het dus verstandig geweest om die call te kopen? Nou, het antwoord is naar mijn idee nee. Dat is niet verstandig, want ik zie Philips niet zo heel vaak zoveel stijgen in zo'n periode van 3 maanden. Dus dan is het niet zo verstandig om dat te doen. Dus je had hem beter kunnen schrijven, gedekt geschreven, die aandelen hebben, want je ziet wel een stijging. En dan een call opties erop schrijven, dat was briljant geweest. En is briljant. Nou, wie is de winnaar? Ja, dat was natuurlijk de schrijver van de call optie, die ook de aandelen had. Want Philips is omhoog gegaan. We draaien de boel om. Stel je nou voor, je hebt de aandelen en je schrijft die optie. Het aandeel gaat nu niet omhoog, maar gaat omlaag. Ai, ai, ai. Dus je hebt de aandelen. En nu gaan we het dus eventjes negatief bezien. Dan ga je ook schrijven. Je hebt 58 euro gekregen. Je hebt een verlies op je aandelen van 4,3%, 90 euro. Maar je hebt hier die premie, die krijg je erbij, want die call optie wordt nooit uitgeoefend. Dus dan is je verlies ineens maar 1,5%. Dus ondanks dat je de aandelen hebt en verkeerde analyse hebt gemaakt, die aandelen, de verlies je op. Door het schrijven van de callpremie en het verkrijgen daarvan, heb je een minder verlies. Dus je kan je verliezen beperken dankzij het schrijven van die callopties. Nou, ook dat zie ik als een heel positief verhaal, want ik wil niet verliezen en wel winnen. Nou, dat kan dus hier, zelfs als het aandeel daalt. Dan kan het in ieder geval minder. Stel je voor, Philips blijft gewoon liggen. Ook dan is mijn analyse niet goed geweest. Ik heb 3 maanden die aandelen gehouden, die deden niks. Ja, kan. Maar ik heb niks verloren. Maar die call optie heb ik op gewonnen. Want die 58 euro, die is voor mij. Dus dan heb ik 2,78% rendement in 3 maanden. Nou, dat is mooi. Dankjewel. Die is binnen. Dus ook dat is dan weer zo'n puntje. Dan zijn de aandelen blijven staan. Maar door die geschreven callpremie
die ik gedekt heb geschreven, heb ik toch winst. Stel je voor, Philips gaat naar 23. Nou, dan heb ik dus die winst weer, plus die premie, 13% rendement. Dus als schrijver doe ik eigenlijk mijn risico verminderen. Maar stel je nou voor, die aandelen Philips, die gaan nu, 23,58 heb ik hier, nou die hebben we al gehad eigenlijk. Maar stel je nou voor, hij gaat erboven. Hij gaat naar 28, of noem maar wat. Wat ga ik doen? Hij komt in ieder geval op 23,58 of hoger. Ga je dan die call optie terugkopen, die geschreven call optie? Ga je de aandelen leveren of ga je de doorrollen van die call optie? Wat ga je doen? Nou, ik kan je al vertellen. Ja, dus dit is even van belang. Ik kan je al vertellen, ik zou leveren. En de reden is heel simpel. Dat hebben we net al eigenlijk wel een beetje verklapt. Als Philips in 3 maanden zo hard is gestegen, dan is het over. En dan vaak is het zo, ja, dan hebben we het wel eventjes gehad. Dus dan pak ik gewoon die windfall profit. En dan laat ik dat allemaal uitoefenen. En dan ben ik die aandelen kwijt. En dan doe ik zeker een maand niks meer in Philips. En waarom? Nou, dan ga ik wel ergens anders naartoe. Aandelen die gaan in feite dit, met bewegingen gaan ze omhoog of omlaag. En die golfbewegingen, ja, die heb je dan nu, dan heb je zo'n golfje gehad. Dus ik vind het niet erg om die aandelen af en toe te moeten leveren als de aandelenkoers harder is gestegen dan ik voorzien had. En ik schrijf natuurlijk op een plek waar ik denk van nou, tot daar gaan ze komen en niet hoger. Nou, gaat het dan wel hoger, dan is mijn analyse niet juist geweest, maar dan is het ook op positieve wijze meer winst dan ik had verwacht. Nou, dan pak ik hem. Ja, dus dat is eventjes van belang. Daarom doe ik dat. Dus dan weet je dat. Welke aandelen? Ja, ook al een beetje gehad, maar ik kies dus hoekstenen aandelen. Wat? Sorry, 5 minuutjes? Ja, inderdaad, nog 5 minuutjes. Ik kies hoekstenen aandelen, namelijk degelijk en betrouwbaar, een stabiele omzet, weinig verrassingen, structureel winstgevend en indexaandelen voor vaak een laag dividend. Nou, dan nadelen zijn saai en de koers kan te hoog worden. Populaire aandelen kan ook, maar je moet wel echt ze willen bezitten. Evelien, zijn er vragen? Hallo Tom. Ja, ik heb inderdaad een paar vragen eruit gepakt. De eerste vraag gaat inderdaad van een van de eerste slides van de pilaren. Dus daar was een van de pilaren was de edelmetalen. En kunnen deze eventueel opgevuld worden door aandelen? Bijvoorbeeld goudmijnaandelen. Goeie vraag. Nee. Goudmijnaandelen zitten in de aandelen. Dus dat is niet hetzelfde. Dat is echt wel van belang, omdat als er een beurscrash komt, dan gaat alles omlaag. En dus alle aandelen gaan omlaag. Het kan ook zijn dat een goudaandeel of goudaandelen allemaal last krijgen van bijvoorbeeld een hogere olieprijs. Want dan wordt het boven water halen, of boven de grond halen van het goud wordt duurder. Dus nee, als ik het heb over edelmetalen, dan heb ik het echt over fysieke edelmetalen. Geen ETF's, geen goudaandelen, echt fysiek. En je zal dat moeten wegleggen bij een bedrijf die dat doet. Nou, dat is een Goud 999 of Holland Gold zijn prima aanbieders om dat te kunnen doen. Maar ik heb het dus echt over fysiek. Ik raad het aan om het niet thuis te leggen, want een inbraak is vrij makkelijk en dan ben je geld kwijt, dus dat wil je niet. Wat ik wel aanraad is een paar zilveren munten thuis te hebben. Waarom? Stel je voor een crisis, en we hebben dat gezien in de Tweede Wereldoorlog, dan kan je met een zilveren munt al het een en ander kopen. Je kan ook een gouden munt hebben, maar die is heel veel meer waard. Die is 100 keer meer waard in hetzelfde gewicht als dat zilver is. Dan krijg je nog steeds 1 brood voor. Dus ik raad aan om zilveren munten, een paar ervan thuis te hebben. Dat is handig, maar voor de rest goud en het grote hoeveelheid in een kluis, ver weg. Ik heb ze liggen in Zwitserland, dus dat is van belang. Volgende vraag. Inderdaad. U had ook gesproken over REIT's of REIT's. En er was een vraag of dat er ook een REIT was in telefoonmasten. Ja, die is er. En ja, daar zou je dus voor kunnen kiezen. Als je dat interessant vindt. Welke is dat dan? Ja, dat weet ik zo even uit mijn hoofd niet.
Daar heb ik nu niet paraat. Maar die is er wel. Dus een kwestie van zoeken en gij zult vinden. Ik heb hem echt niet paraat. Oké. Een volgende vraag was in verband met die leningen, of dat het makkelijk geld uit leningen te halen is om aandelen te kopen. En de persoon dacht dat dat enkel mogelijk was op het stukje rente die de leningen maandelijks opleverden. Een heel goede vraag, want als je obligaties neemt, dan krijg je alleen rente. Als je leningen aan particulieren, dan kan het zijn, en dat is bij P2P Finance en Neo Finance het geval, dat is namelijk op basis van annuïteiten. En dan krijg je dus aflossing en rente. En ja, dan gaat het vrij snel. En je ziet dus wat een flinke hoeveelheid geld komt. Als jij alleen de rente opneemt, dan blijft je portefeuille gelijk. En neem je ook de aflossing op, dan zie je je leningportefeuille snel minder worden. Dat is een keuze die je maakt. Dus ja, er is, als ik naar mijn eigen portefeuille kijk, ik denk dat ik meer dan €5.000 per maand komt er aan rente en aflossingen vrij in mijn leningenportefeuille. Ik herbeleg dat nog allemaal in diezelfde leningen. Maar je zou natuurlijk ook kunnen zeggen, nou, ik ga, omdat het een andere periode is, ik ga die €5.000 in aandelen stoppen of in vastgoed stoppen. Dat kan. Maar het ligt dus aan wat voor leningen je verstrekt. Degene die mij geld hebben verstrekt voor mijn vastgoed in Detroit, die krijgen 8%, maar geen aflossing. Ik los in 1 keer af. Dus dat is dan eventjes het punt van oké, dat is een keuze die degene maakt die de lening heeft gevraagd. Maar bij de particuliere leningen via Neo Finance is dat is annuïteit. Oké, perfect. En dan was er een vraag over het einde van het fiat geldsysteem. Hoe dat u dat ziet of waarom dat u die analyse uitgevoerd heeft? Ja, dat heeft te maken met de staatsschulden. Op een gegeven moment, we zien nu, Nederland heeft een staatsschuld van 40% van het GDP, Bruto Nationaal Product. De Verenigde Staten die zit al boven de 100, Japan zit er boven de 200%. Die leningen die ze hebben uitgezet, die worden niet meer terugbetaald. Dan is er een mogelijkheid om via inflatie dat geld minder waard te laten worden. Ja, dat is leuk voor degene die de lening heeft gevraagd, die dus rente moet betalen. Want dan wordt het geld niks meer waard. Maar het is natuurlijk funest voor degene die de lening heeft verstrekt. Pensioenfondsen en dergelijke. Want die kunnen dan geen pensioen meer uitkeren. Dus, en ja, als je dan die mist ingaat en de dollar die gaat via inflatie heel veel minder waard worden, dan heb je kans dat op een gegeven moment het zaakje in elkaar lazert. En daar kom je alleen maar terug als er een munt komt die vertrouwen geniet bij de mensen. Dat hebben we gezien in Duitsland 100 jaar geleden, dus letterlijk 100 jaar geleden. Toen kwam dus een nieuwe munt nadat die Duitse munt via hyperinflatie helemaal weg was gevallen. Maar die nieuwe munt die moest wel gedragen worden door een stukje goud, want anders vertrouwde niemand hem. En er komt geen goudstandaard met een 100% goudstandaard, maar dan is het wel over en uit met munten die er nu zijn en er moet dan iets nieuws voorkomen. En dat nieuwe zal nooit 1 op 1 met de huidige zijn. Dus stel je voor dat de dollar zou vallen, de hyperinflatie en het is echt helemaal weg. Dan komt er een nieuwe munt en dan krijg je 1 munt voor misschien $10. Op die manier kunnen ze dan ook weer de hoeveelheid geld terughalen naar wat meer acceptabel. Maar je bent wel alles kwijt wat je in die munt had. Heb je vastgoed? Ja, dat vastgoed is gewoon wat waard. Op dat moment natuurlijk ook even, hoe moet je dat dan betalen? Maar het is wel wat waard. Zodra de economie dan weer komt, dan is het vastgoed weer wat waard. Dat is hetzelfde met edelmetalen. Ja, dat is ook wat waard. Daar kan je dan bijvoorbeeld het vastgoed van kopen. Ja, je leningen, die ben je dan kwijt. Dat is even jammer. Dat is als het echt crasht. Hoe groot is de kans dat het crasht? Ja, we zijn al 80 jaar bezig met die dollar zoals die nu is. En eigenlijk in de jaren 70 is de goudstandaard losgelaten. En we zijn vanaf dat moment bezig met echt alleen maar fiatmunt zonder een officiële dekking door goud. Ik weet niet hoe lang het nog duurt. Dat kan misschien wel 50 jaar duren. Het kan ook volgende week over zijn als Trump iets stom doet. Dus dat is eventjes het punt. En dan zag ik ook nog een laatste vraag die, ik denk daaraan gelinkt is.
ja, de overheden leggen die stresstesten op die banken op. En dus waarom zie je dan toch die banksector als misschien een niet betrouwbare sector? Dat heeft te maken met het feit, ze leggen die stresstests wel op, maar die banken die zijn onderling heel erg verbonden met elkaar. Als er één omvalt, dan is maar de vraag of die stresstest dat heeft kunnen bepalen van wat gaat er dan gebeuren. Het zijn dominostenen die vallen. En ja, dan is er toch iets gaande. Een stresstest is goed dat ze doen en dan weten we als het niet te gek is, dan zal het wel meevallen. Maar als er een grote bank omvalt, ja, daar hebben ze toch, naar mijn idee, echt wel een probleem. Vanwege het feit dat ze onderling zoveel afspraken met elkaar hebben en elkaar moeten afdekken, dat het dan misschien wel eens helemaal mis kan gaan. Dus ik heb niet zoveel vertrouwen in die stresstest, maar ik heb meer ook niet het vertrouwen in als er crisis ontstaat, dat die banken het dan in de hand hebben. Daar ben ik een beetje bang voor. Want ook de banken hebben heel veel mensen ontslagen. En ik weet niet of die kennis die banken nodig hebben op dat moment, of die er dan nog wel is. Want vroeger hadden ze veel meer personeel en kon je dus veel meer aan kennis vastleggen bij de mensen zelf. Ik weet niet of die kennis daar nog zomaar is, dus vandaar. Oké, dat was het met de vragen. Ik vond het een zeer interessante analyse, een zeer leuke eerste presentatie van de Boel en Bijr-dag. Ik wens u alvast een fijne dag en hartelijk bedankt voor deze presentatie. Succes verder vandaag. Ja, graag gedaan. Hallo. Ik ga terug de presentatie overnemen. Ik zie dat de volgende presentator al aanwezig is. Toch wens ik nog Tom eventjes te bedanken. Was inderdaad een zeer leuke analyse. Moesten jullie zelf graag aandelen of eventueel opties wensen te verhandelen, dat kan via Freestocks. Hier ziet u een grote QR-code. Via die QR-code kan u een gratis demo-account downloaden. Dat demo-account is dus van Freestocks, dus gelinkt aan Amerikaanse aandelen. Moest u ook interesse hebben in de opties op de Amerikaanse aandelen, aarzel dan zeker niet mij te contacteren. Dat stuur ik u dan in privé. Ook moest u samen met mij uw persoonlijke situatie over die Amerikaanse aandelen en opties wensen te bespreken, is het mogelijk om met mij een afspraak te boeken via Calendly. Dus hier heeft u een grote QR-code en u kan dan een tijdstip, een half uurtje inboeken met mij, dat wij dan over uw persoonlijke situatie zullen spreken.